Vorige week lieten we het huis aan jullie zien en de reacties hierop waren overweldigend. Deze week staat in het teken van het schilderen van de woning. Daarnaast zullen ook mensen in onze omgeving eindelijk onze woning zien. Ja, ik vind het fantastisch. Maar voordat we met deze klus gaan beginnen, gaan we eerst terug de tijd in. Ruim 2 weken voordat we de sleutel kregen, wilden we al gaan beginnen met inpakken. Op de avond dat we kregen te horen dat we op 1 mei erin konden trekken... 1 mei? 1 mei! Begonnen we hiermee. Aangezien verhuizen nogal veel stress met zich mee kan brengen, leek het ons verstandig om tijdig te gaan inpakken. Dus zijn we meteen dozen gaan halen. We gaan alvast wat spullen halen. We gaan nu even naar Gamma en even naar Actione. Zo, jongeman. Ik zit al helemaal gelijk in die motor. Waar gaan we heen? Waar gaan we heen met de regen? Waar gaan we heen met de kou? Wat ik dus benieuwd naar ben, of andere mensen dit ook herkennen, dat je dan gelijk actie wil ondernemen. Dan denk ik, oké, we weten nu, we hebben een doel, we gaan, we moeten. Ja, het liefst heb ik eigenlijk mijn hele huis al ingepakt en dat ik dan in een kale woning zit. Ja, ik ook. Gewoon gereed om te gaan. Ik vind het prima om dit weekend alles wel in te pakken. Ja, maar nu kunnen we echt alles gaan wegdoen wat we niet meer willen. Want het gasfornuis bijvoorbeeld, zit ik te denken, wanneer gaan we dat gasfornuis dan verkopen? Weet je wat het is? Dat moet je helemaal gaan schoonschoppen. Dus het lijkt mij dat je dan weet dat je er geen gebruik meer van gaat maken. Ja, dus dan moeten we eigenlijk al over zijn. Dus eigenlijk in mei pas dan. Kijk, voor het gemak zou je zeggen. Ja. Alles gratis ophalen, dus gelijk weg. Schat, we hebben ook nu geld maar nodig. Maar ja, er zijn toch centjes nodig inderdaad. Ruim 60% van de mensen die deze video's kijken is nog niet geabonneerd op dit kanaal. Doe dat vooral, want daar help je me mee. Wil je hier ook nog dozen meenemen? Ja, ook. Wat lichtere spullen? Ja, ook. Zien er nog best stevig uit trouwens. Zijn niet, hè? Steviger als die ik vroeger had. Die witte, die zijn niet zo stevig. Zo, gaat zo, hè? Nou, dat is één. Ga je nog helpen, of niet? Ja. Wat allemaal. Heb jij dat goed wel? Ik help je ook helemaal niet. Nee, echt schandalig. Het zonder auto gedaan. Hoe hadden we het inderdaad zonder auto gedaan, dat weet ik ook niet. Wat wel fijn is voor Megan en Michael, is dat ze ook van ons wat dozen kunnen krijgen dan. Want wij zijn al verhuisd en dan gaan zij verhuizen. Dat is waar. You know the way, I feel it. Plan the campaign. Huh? Weet hoe ik dat? Hoe jij er weg geweten? Nou, ik zou het niet weten hoor. Je loopt zo standvastig dan? Nou, eigenlijk loop ik altijd standvastig overal heen. Oh, maar... kijk eens schat, van die akoestische panelen. Dat wil jij hè, in huis. Ja, dat vind ik mooi, net zoals iedereen. Zo, ik wist echt niet dat wij zo voor waren. Maar we hebben wel het geld hiervoor. Daar hebben we al het geld voor in de wereld. We hebben even naar klusjes te kijken. Alles moet gesponsord worden. Dat is natuurlijk een geintje, jongens. Nee, ja, wat je wil, moet je maar eens gaan kijken wat je wilt. We waren bij die ene wijnbar. Ja. Dat had een hele mooie kleur groen op de muur. Ja, zoiets, toch? Oh nee, wacht, dat is een beetje blauw. Dat is wel heel heftig. Ja, hij vond het zelf ook heel heftig in het begin, die man. Ja, wat voor zou je hiervan mooi vinden? Weet ik, vind deze wel wat hebben. Sturdy Leaf. Sturdy Leaf. Hebben ze geen samples of zo of iets wat je mee kan nemen? Oh ja. Dus Flexa natuurlijk. Ik wil altijd zo'n rollertje doen. Dat is heel Flexa. Maar wat wil je in de slaapkamer? Wil je dan een kleurtje of zo? Nee, daar moet het wit blijven, toch? Vanwege de beamer. Dit is dus de beamer. Zou je nog een andere kant op willen kijken? Ze zeggen ook, we liggen toch niet lekker die kant op. Ik wil zo liggen, dan moeten we echt witte muren hebben. Dan, ja, maar in de woonkamer wil ik geen kleur, hoor. Daar wil ik gewoon wit. Alles moet wit. Maar we hebben toch een behang die je sowieso ergens wilt chappen. Ja, maar dan gaat die in de woonkamer. Dan kunnen we altijd nog iets bedenken. Ja, maar ik wilde gewoon kleurtjes kijken. Nou, ga even ik was niet van plan om het gelijk te nemen. Nou, ik zie het. Wauw. Glorious green. Ja, dat klinkt wel inderdaad als een green. Of deze. Emerald. Ja, dat is wel echt mooi. Maar we kunnen echt wel die ene kant waar we liggen. Ik hou echt van groen. Ja, maar we hebben natuurlijk ook nu een groen behang hè, in huis. Ik vind dat toch wel mooi groen. Ik heb ooit deze, hè, kareel. Dat was achter, zat op mijn muur achter, weet je dat? Dat hebben we samen uitgekozen. Nee, dat was ik. Ik heb kareel uitgekozen. Je zegt, toen woonde ik er al, schat. Ik vind het wel mooi hoor, die emerald. Ja, het is wel een mooie kleur inderdaad. Het is wel heel heftig. Maar ik zou hem toch net even iets geler willen. Kun je dat de geler? Ja, dus deze, ik vind die mooier dan die. Oh, hier, boekje. Ja, maar dit is... krijtverf. Ja, nou en? Is het er? Ja, dat... Ja, maar dan is het toch glorious green? Ja, is wel mooi, die glorious green. Ja, die glorious green is mooi. Het is mooi we glorious We hebben niet green. Glorious en niet krijt. Laten we even die dozen gaan zoeken, meid, want anders zijn we morgen nog niet terug. Wil je nog zo'n toiletbril met van die zandstenen erop? Ook in dat twijfel ik nog een beetje over de spijkerbroekbril. Oh ja. Ja, ik zat eigenlijk een keer te denken aan dat hout.
Maar gaan we dit weekend dan al inpakken? Ja, dat kan alvast gebeuren, toch? Ik zie het ook. Hoe lang zit het dan? Anderhalve maand met de verhuisdozen? Nou ja, sommige dingen hebben we toch niet echt nodig. Zo gezegd, zo gedaan. We wilden goed voorbereid te werk gaan. Dus zijn we meteen begonnen met inpakken. Wat gaan we inpakken eigenlijk nu? Ja, ik dacht even kijken of we dat kastje al... Maar daar kan alles van weg, toch? Ja, dan gooien we alles weg. Ik vind best stevige dozen dit. Redelijk. Ja, redelijk? Ja, serieus wel. Nou ja, ik zit wel te denken over die LP's. Dat wordt nog wel een dingetje. Want hoe gaan we in godsnaam ergens in krijgen? Ja, ik zal het ook even moeten gaan uitzoeken. Want misschien neem ik ze niet allemaal mee. Wat is dat? Ja, dat blijkt me hier ook nodig. Maar je had ook een huisvestingsvergunning nodig. Ja. Huh? Deze vergunning konden we pas aanvragen nadat we het contract getekend hadden. Na een paar weken wachten kregen we deze week eindelijk uitsluitsel. Lekker. We hebben de huurvergunning. Wat? Huisvestigingsvergunning. Ja, de vergunning om te wonen. Toen ik in het huis ging, betaalde ik 5,33. 5,31 zelfs. Denk dat ik hier ooit nog gebruik van ga maken. Mijn staatsexamens. Heb je een staatsexamen gedaan? Ja, dat weet je toch? Ik had een 9 voor Engelse taal. Een 9? Een 9. Zoei, taak. Ja, dat is altijd het enige waar altijd de hoe in zijn. Wat? Omdat ze al hun tijd op internet spenderen. Dat is waar. Deze kast gaat trouwens weg. Naar jouw zus, toch? Ja. We ruimden het hele kastje uit. En tot onze verbazing kwamen er meer spullen uit dan dat we van tevoren verwacht hadden. Ook ontdekte ik dat ik 2 dozen vol met LP's had. En daar moet ik eigenlijk nog een oplossing voor vinden. Want deze kast gaat weg. Maar waar ga ik die LP's dan laten? Maar daar kom ik in een latere aflevering wel een keer op terug. Het kastje was nu leeg en moest uit elkaar gehaald worden om tijdelijk in de schuur te zetten. Eerst is gedaan. Ja. Wat gaan we ermee doen met de plek? Ja, stofzuigen. Dit wordt dus de verhuisdozenplek. Komt hoor. De eerste verhuisdozen waren gevuld. Altijd best verrassend hoe snel die dingen zich vullen. Alleen al uit 1 kast haalden we 6 dozen met spullen tevoorschijn. Daarnaast hadden we ook nog aardig wat spullen voor de kringloop. Nadat we de lage kast hadden leeggehaald, begonnen we met de grote kast. Met allemaal beeldjes. Die nemen we namelijk wel mee naar het nieuwe huis. De rest van de dag waren we druk bezig met alles netjes in dozen te stoppen. Gelukkig maar, want de volgende dag werden we verrast met nieuws. We hebben gisteren het contract binnengekregen. Nou, op zich niet zulke rare dingen. Maar er stond ook bij dat vanaf 6 april, dat is volgende week zaterdag, de oplevering al is. Nu is het zo dat ik alvast een verhuisbedrijf heb benaderd. Van joh, benaderd in de zin van ik betaal. Even voor de duidelijkheid. Hoe duur is het om wat dingen te laten vervoeren? Want we hebben een kast, we hebben een bed, we hebben wat dingetjes die we willen laten vervoeren. En die komen dus langs om te kijken om de offerte op te maken. Dus ik ben heel benieuwd hoeveel dat gaat kosten. Dus dat is vandaag. En we moeten dus het contract gaan tekenen. Alleen staat 1 raar ding in over ons borg. We moeten 2 maanden borg betalen, maar in het contract staat maar 1 maand. Maar we moeten wel binnen 2 dagen tekenen. Dus ik ben even in twijfel wat we nou moeten gaan doen. Maar ik vind prima hoor, 2 maanden borg betalen. Het zal sowieso wel moeten, want ik ben ZZP'er. Want dat is ook de reden. Maar ja, het is wel een beetje gek uiteindelijk dat ze het niet hebben gemeld, toch? Want ze zouden het melden als het anders zou zijn. Komen we daar dus even langs om alles op te meten en zo, denk ik. Oké, kunnen we even afspreken met elkaar dat in deze serie van het verhuizen in principe wij alles zelf betalen. Dat ik dat niet de hele tijd erbij hoef te zeggen. En dat als het niet zo is, dat ik het gewoon zeg. Want anders moet ik de hele tijd zeggen van ik betaal het zelf. Ik word er een beetje scheidziek van om dat heel te moeten zeggen. Maar het is wel echt zo'n influencer ding om dat te moeten zeggen. Want anders denken mensen dat je het allemaal gratis krijgt. Nou, ik heb nog niks benaderd. En heel eerlijk gezegd heb ik er ook niet zo heel veel zin in om bedrijven te benaderen. Mocht je een bedrijf zijn en iets willen sponsoren, mag het natuurlijk altijd. Zoals jullie al hebben gezien, hebben we de sleutel. En springen we nu een week vooruit in de tijd. Het was mijn verjaardag en samen met onze vriendin Sophie gingen we alvast afplakken in ons nieuwe huis. Want de volgende dag zouden mijn zus en haar man komen schilderen. We waren erg benieuwd naar hun reactie op het huis. Ik ga vandaag schoonmaken. En ik ga dingen opvullen. We hebben geen stofferen blik bij ons, hè? Want op zich zou die muren misschien wel even met zo'n stofferen blik misschien behandeld moeten worden. Even stof van eraf vegen. Je weet hoe ik, als ik er tegenaan ga staan, hoeveel stof erop zit. We hebben wel een stofferen blik. Ja, ja, moet je die maar even pakken dan, denk ik. Stoffertje, een blikkie. Schoonmaken. Gaatjes dichten. Oh, trouwens, en Sophie komt. Maar ik denk dat als zij er is, dat we al klaar zijn. Nou, zou je denken? Nou, misschien niet. Over 2 weken, 2,5. Bijna 2,5 week gaan we erin, hè? Zo. 6 mei. Ja, dan is er geen weg meer terug. Oh, wat ik trouwens aan het doen ben, is van die gaatjes die er nog in zitten, even dichtmaken en wat dingetjes die bijvoorbeeld een beetje uitsteken, zodat we dadelijk netjes eroverheen kunnen schilderen. Want alles in principe moeten we nu schilderen. Behalve de berging, dat gaan we niet doen, want ja,
wie komt daar ooit? Ik ben benieuwd hoe dit er allemaal uit gaat zien uiteindelijk. Oprecht, dat uitzicht ziet er wel geweldig uit, hè? Ik verbaas mij elke keer er weer over hoe het eruit ziet. Vind je niet? Ja. Weet je, en ik vind het zo vet dat we Rotterdam al zien. Dat vind ik echt heel grappig. Maar wat vind je ervan? Ja, ik vind het fantastisch. Ja? Ik wil hier ook komen wonen. En je wil hier ook komen wonen? Ja, het gaat wel even door me heen. Moet je kijken hoe het uit? Ja, het is heerlijk, hè? En het is super rustig. Ja. Wat moet ik nou schoonmaken? Ja, we hebben al schoon. Ja, we hebben al schoon gemaakt. Ja, maar je hebt nu afplakken is ook prima. Ik denk dat we eerst de randen en de plastic moeten neerleggen, toch? Maar wil je plastic aan de randen vastpakken? Ja, ik vind het echt waanzinnig. Ik vind het zo bizar gekleed als ik eerder ben. Ja, in vergelijking, hè? Maar toch, dat huisje waar je nu zit heeft ook zijn charme. Ja, dat zijn de venten gisteren gewoon ook. Ik denk, nou ja, leuze charme, maar ga daar maar in wonen. Ja, dat is waar. Ja, dat is net als een barbaar toch? Door schat vandaag. Jeetje, dat is wel waar. Je wordt wakker en stijf tepels. Dexter deel afgeplakt. Schat? Nee, ik denk dat die gebruikt van plastic hoor. Voelt dat wel zo als je in de kamer zit? Je hebt het niet gegeten toch? Nee. Ja, één aflevering en toen. Dat blijft toch een leuke serie. Nog geen gegeten. Kijk al dat geschitter van die dingetjes. Ah, omdat hij ronddraait. Ja, dat is mijn vriend. Kijk naar melk. Hoe doen we dit dan? Zo had je het moeten testen. Ondergrond moet schoon, droog stof en vetvrij zijn. Verwijder als het binnen veel gaten en scheuren. Voor gebruik goed doorroeren, aanbrengen met een stevige kwast of blok, witter. Maar dit moeten we eigenlijk dus niet met de roller doen? Nee, met een stevige verfkwast. Oh, dat is echt niet te doen dus. Zullen we het gewoon witten? Ik wil het niet meer. Ik ook niet. Geen worst. Yay! Winnaar! Winnaar! Dit hadden we beter wel kunnen doen. Alvast een grote tip. Gebruik voorstrijk. Maar hier in een latere aflevering meer over. We gaan dit muurtje testen of het goed houdt voor morgen. Morgen komt mijn zus en mijn zwager om te helpen. Maar als dit goed morgen eruit ziet, dan moet dat hele onderstrijk, voorstrijk, ding niet. Als iemand nog voorstrijk nodig heeft, ze mogen het komen ophalen. Oké, dus we zijn nu bezig. En ik moet zeggen, het is lastig te zien of we het nou goed doen. Ik zie wel hier dat we hier nog wel iets overheen moeten, want dit is nog steeds... Ja, dat heb ik net gedaan, dat ging... Grijzig, ja, weet je. Maar ook niet aan jou, maar meer dat het toch wel zuigt. Ja. Het is nu een beetje aan ons om te kijken. Het gaat gewoon een beetje... Ja, een beetje grijsachtig is het, hè? Geel. Oh, ik vond het... Ik dat het een raw is. Raw 19 gedaan. Ik sta trouwens in mijn onderbroek, jongens, want ik heb alleen maar nette kleding aan. Nou, dit is het. Ja, mooi. De raam is echt niet zo groot. Ja, hè? Zagen. Ja, nou wil je hem horen? Natuurlijk. Is dat hard? Dat is hard, man. Ja, het is wel hard, hè? Maar dan heb je hem echt wel helemaal open natuurlijk. Ja, dan heb ik hem wel helemaal open inderdaad. Ik ben benieuwd of hij ook zo goed afzuigt als bij ons. Ik mag hopen van wel. Dat hij goed afzuigt. Mm. Ja. Oh ja, dat is lekker. Eigenlijk gewoon ook normaal je bed uit. Ja, precies. Ja, we hebben nu 6 vierkante meter, kwamen we net achter. Mm. En dit is 13. Nu, dit. Okay. Dus dat is wel fijn. Ja. Oh ja, inderdaad, nu zie ik het ook. Ja. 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 Maar op zich is het wel aardig. Het valt wel mee. Het zijn wel sommige dingen. Ja. Bij ons was dat ook hoor. Wij hebben toen ook twee keer. Ik moest toen laat maar zeggen, met een heel klein rollertje, moest ik een muur van 12 meter of zo doen. Omdat het niet goed gestukt was. Dus
als ik het met een grote roller deed, dan vloog het stukwerk gewoon ervan af. Oh. Dus ik heb met zo'n klein rollertje heb ik zo heel die muur 2-3 keer gedaan. Kijk, het is dat ik weet dat ik hier heb geschilderd, maar het lichtval is een beetje moeilijk, waardoor je het niet echt goed ziet. Maar kijk, om nou te zeggen dat het heel veel verschilt met dit. Nee. Maar het is wel geschilderd. Alleen de boven moet nog even gedaan worden, dat is nu helemaal afgeplakt, dus dat is wel heel fijn. Deze muur gaat paars. Lila. Je zag ons aan het begin van de video over een groene kleur praten, maar uiteindelijk zijn we daarvan afgestapt. Guylaine wilde heel graag een lila kleur op de muur. Nadat we die hadden getest, besloten we dezelfde dag nog om die kleur te gaan schilderen. Mooi. Ja. Nog steeds, wel raar dat ze die dingen niet gewoon even daar hebben opgehangen. Ja, tepels. Dat ze die dingen daar niet hebben opgehangen, dat is gewoon niet zo veel. Ja, inderdaad. In ieder geval iets meer bij de deur, dus dat ze achter de deur verdwijnen. Mm-hmm. Maar ja, kan niet alles hebben, hè? In het leven. Maar, paars is het. Nou, nog iets. Kleur daar hebben we afgeplakt, lekker. Ja. Toen super. Ja, duidelijk. Ja, ik heb een klein dingetje misschien. Wat ik wel raar vind, is dat als je zo kijkt. Ja, hij moet nog wel een keer worden. Ja, maar hoe dan? Weer met een keer met een rolletje, want dat zijn effecten waar ik nog niet helemaal gepakt heb. Dus perfect. Verf of geen reet dan? Nou, vooral als het geen kleur is, dus zeg maar. Als het... Ah, hier zie je dus echt niet wat je aan het doen. Je ziet het voortvallen. Ik zie het sommige stukken, zie ik denk dat als ik hem in zo sta, dan zie ik er doorheen. Ja. Ja, hier zie ik bijvoorbeeld ook wat stukjes. Hier bijvoorbeeld dit. Het heeft dat niet helemaal gepakt. Maar anders zie je het echt niet. Wat het zo wit is. Maar dit is wel het meest saaie van deze hele vlogs, denk ik, is het verfgedeelte. Het is 19,6 graden. 19,6 graden is wat we normaal als we gingen stoken in ons huis. Nu is het gewoon automatisch al 19,6 graden. Alle voordelen en zo zullen we nog eens een keer aan jullie delen. Oh, daar heb ik het trouwens al een keer van opgenomen. Maar... Het is eigenlijk ook wel zo dat je denkt. Je bewust dat de zon echt je huis opwarmt. Ja, in die zin wel natuurlijk. Het is wel. Het scheelt ook in de portemonnee uiteindelijk. Ja. Oh, we stadsverwarming en dat is de duurste. Maar goed, hè? Daar hebben we het al maar even niet over. Ik had het net over de voordelen van ons nieuwe huis. Een week geleden hebben we hierover een stukje gefilmd, waarin we bespraken waarom we eigenlijk graag meer ruimte wilden. Met als belangrijkste reden onze slaapkamer. Laat nou eens even zien hoe ons bed is en waarom we sowieso graag een andere slaapkamer wilden. Ja, het is echt niet uit te houden. Dus dit is het kamertje waar we slapen? Je zou denken, oh heerlijk cozy. Ja, is het ook wel erg? Het is een heel vochtig hok. Ja, het is wel echt een vochtig hok. Dus... Ik heb altijd heerlijk in de woonkamer geslapen. Dat is beter voor mijn longen. Mm. Toen jij hier kwam wonen, kon dat gewoon niet meer. Omdat dan Freek 24-7 op het bed zichzelf aan het likken is. Daar gaat hij hoor, die viezerik. En ik ben ook allergisch voor katten, dus ja. Nou, maar niet van Freek meer. Niet zo heel erg meer van Freek. Nee. Maar alleen jij kan om het bed heen lopen. Wat ik dus altijd deed, en dan soms staat de tv zo. En dan doe ik dit. Om naar de wc toe te gaan. Heftig, hè? Barbaars. Ja, het is wel een beetje gek, toch? Laat eerlijk zijn. We hebben het al allebei uitgesproken. We zouden heel graag een slaapkamer willen hebben waar je om het bed heen kan lopen. En waar een normale kledingkast past. Ja. Want we hebben echt niet veel kleding, maar het past gewoon niet in ondiepe dus, paks. Wat het ook dus nog is, de trap voor hier naar boven, die gaat dus hier door. Waardoor wij echt heel weinig ruimte hebben eigenlijk. Je kan hier geen twee kasten naast elkaar zetten. En hier heb je ook gelijk de deur naar de douche. Daar heb je nog een deur. Dus deze is eigenlijk niet echt nodig. Dus twee kasten ging sowieso al niet. Nee, maar die deur die moet ook open kunnen. Dus je had in principe had je een kast. Had je de klink eraf kunnen halen. Had je dit niet kunnen gebruiken. Dan had je hier een kast natuurlijk kunnen neerzetten. Ja. Maar ja, het is allemaal zo krap. En dan moet je eruit en dan moet je er omheen gaan lopen. Helemaal naar de wc. Ja, en hier slapen. Ja, het is gewoon niet ideaal. En vooral bijvoorbeeld dit stuk. Ja, je kan hier echt amper lopen. En Guylaine, die moet altijd vanuit hier eigenlijk naar daar springen. En nogmaals, het is allemaal niet erg natuurlijk. Maar nu we het eindelijk kunnen en we ook iets gevonden hebben, is het wel heel fijn dat we hier weg kunnen. Ja, maar dan kunnen we ook met gerust hart gewoon even in de woonkamer liggen. Zonder dat we denken van,
ja, je kunt nooit meer bezoek uitnodigen natuurlijk als er een heel groot nest er in het begin van de kamer staat. Ja, laten we eerlijk zijn, dit is natuurlijk wel al een heel tijdje droom om dat te doen, toch? Want je, dit zei je letterlijk een jaar geleden al, van ja, kunnen we anders weer in een kamer gaan liggen? Ja, maar ik heb mijn bed bij de bank gehad. Ja. En dan had ik een bank aan die kant. En ik vond het heerlijk, maar ik woon in mijn eentje. En ik snap ook wel, als je met iemand woont, dan heb je ook eigenlijk helemaal geen privacy meer. Want ik slaap hier soms wel eens als jij in de woonkamer naar tv aan het kijken bent. Ja. Dan hebben we even toch nog wat ruimte van elkaar apart. Een muurtje ertussen. Ja, maar nu hebben we dat helemaal. En ik snap als je met z'n tweeën woont, dat dat een studio is natuurlijk gewoon lastiger. Ja. We zijn alweer aan het einde van deze aflevering. Volgende week gaan we verder met het afmaken van alle muren. En doen we een ontdekking waarom we het voorstrijken echt moesten gebruiken. Daarnaast gaan we winkelen voor ons interieur, want na de verhuizing willen we die nog gaan aanvullen. Tot volgende week!